Ja, ons wordt afgetrekt, want er is een koep vruchten hier, ons moet op je hoeken staan. Ons moet op je hoeken staan. Ons moet op je hoeken staan, want ons moet koep vruchten, ons moet zeker draaks voor koep. Ons moet draaks voor koep, ja. Ons moet draaks voor koep. Obstruction van wat? Broer, ik zal niet zijn, want obstruction van wat te zijn. Waar moet zijn, dan loop je niet zijn met je trolley. Alleen die week, je zoekt week. Maar meneer mij kan fijn afschrijven, meneer kan mij fijn afschrijven. Hij betaalt, ik lach. Ik zal die pampie voorloop schieten. Ik zal wel wijzen, ja. Ons op die hoek staan en draak zo koop, hij gaat de level. Wat? Zo fokol zijn hier niet. Ons moet kan niet pat, ons van ons lopen niet pat met die trolley, wordt ons afgetrekt op obstruction. Alles was een nodig, alles die weken, nou willen we ons afgetrekt. Obstruct meneer, obstruction van wat meneer, als ik mag vragen? Van die pad trek. I'm making a video, yes, because that's not necessary, because we're walking the road. Unnecessary, my bro, unnecessary. Ja, dat is Cape Town's police officers. What to find now, bro? What to find now? What to find? Like I was saying, you go to wine record. Ja. Fine van die pad en loop met een trolley. Hallo, bala, met skrep, bouw. Katrekelen niet wel, wat skrep weet Katrekelen niet wel, wat skrep, wat skrep trek aan die trolley. Alle loop kan in die pad en. Alle niks om dat doen, nou wil je fine zetten. Ik maak video, ja. Als je het mag, ja. Ja.